Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de LOK veel geld oplevert in 2025. Dat heeft te maken met de online gaming. Het is de landsverordening en die wet heeft tot nu toe in 2025 meer dan 35 miljoen gulden gegenereerd. Ter vergelijking, in 2024 ging het in totaal om 18,5 miljoen. Minister van Financiën Charles Cooper legde onlangs uit in het parlement hoeveel geld er tot nu toe in de staatskas is gekomen op basis van de vergunningsrechten volgens de LOK-wet. Volgens Cooper werden in 2024 licenties verleend op basis van de oude wet. Vanaf 24 december 2024 trad de LOK-wet in werking en op dat moment zijn er licenties afgegeven op basis van de nieuwe wet en dat levert meer geld op. En dat is positief, aldus Charles Cooper die in het parlement aangaf dat in de begroting 30 miljoen is begroot voor online gaming en 10 miljoen voor lokale casino's. Dus er is 40 miljoen gulden per jaar wordt verwacht, aldus de minister van Financiën. Schietpartij met 2 gewonden op de Cubaweg. Dat gebeurde in de nacht van zaterdag op zondag. Rond 5 uur 's ochtends kreeg de politie een melding binnen dat er een schietincident had plaatsgevonden op de Cubaweg ter hoogte van de kruising met de Barbadosweg. Bij aankomst trof de politie verschillende hulzen op de weg aan en ook een voertuig met kogelgaten. Al snel werd duidelijk dat 2 personen schotwonden hadden opgelopen en met een auto naar het CMC waren vervoerd. Volgens buurtbewoners heeft de schietpartij te maken met ruzie in een nachtclub op de Cubaweg, waar vaker sprake is van overlast. Hijskraan valt in zee. Dat gebeurde zaterdagmiddag. Toen moest de politie naar het Pen Resort nadat er een melding was binnengekomen dat een hijskraan in het water was gevallen. U ziet het op de beelden. Bij aankomst trof de politie een hijskraan aan die volledig onder water stond. De eerste informatie die de politie kreeg gaat over het feit dat de kraan bezig was met werkzaamheden voor de ontwikkeling van de kust. Toen het achterste deel van de kraan op een bepaald moment instortte. Op dat moment sprong de machinist die op de kraan zat naar beneden, terwijl de kraan kantelde en in zee terecht kwam. Diesel begon in het water te lekken en er is meteen geprobeerd om dat op te vangen en te voorkomen dat het zich over de zee zou verspreiden. Het heeft ook nogal wat voet in de aarde gehad of in het water gehad voordat de kraan daadwerkelijk kon worden opgetild. Zo werd de diesel en olie, dat was een groot probleem, maar ook de zwaarte van de kraan was lastig om hem weer uit het water te krijgen. PISA's helpt met uitzetten van FAD's. Dat zijn de zogenaamde Fish Aggregating Devices. Dat zijn boeien met heel veel touw waar heel veel vis op afkomt. We hebben er op Curaçao in totaal nu 18. Afgelopen zaterdag werden er 6 uitgezet, inclusief die 18. Dus nu moeten nog voor het eind van het project in totaal 25 langs de kust komen. Daar komen heel veel vissen op af. Zoveel zelfs dat Curaçao erover denkt om de import van tonijn stop te zetten, omdat de lokale vissers meer dan voldoende tonijn weten binnen te halen, onder meer dankzij deze FAD's, de Fish Aggregating Devices. En net zoals bij het begin van het project was de minister-president aanwezig om de visboeien uit te zetten. Ongeluk bij de luchthaven, dat gebeurde afgelopen weekend. Sommige toeristen die op Curaçao aankwamen kregen de schrik van hun leven toen ze betrokken raakten bij een auto-ongeluk bij de uitgang van de luchthaven. Iets na 3 uur 's middags was er duidelijk dat er een bus waarin toeristen zaten de weg opreed, als u zeg maar van de luchthaven afkomt. En op dat moment kon de bus niet meer uitwijken voor een auto die er tegenaan reed. Een vrouwelijke toerist raakte gewond en werd per ambulance naar het CMC vervoerd. De bestuurder van de auto liep ook een hoofdwond op, maar na beoordeling door het ambulancepersoneel besloot men dat deze chauffeur zijn huisarts kon raadplegen. De marechaussee die was ter plaatse aanwezig, ook omdat ze natuurlijk bij de luchthaven zijn. Die sloot de weg strategisch af, zodat de politie het onderzoek naar het ongeval kon uitvoeren.
Dan is Sinterklaas aangekomen op Curaçao en zoals elk jaar veel blije, verwachtingsvolle kindergezichten bij de komst van Sinterklaas samen met zijn pieten. En meteen al de rest van de dag waren er veel activiteiten voor Sinterklaas en de zwarte pieten. En dat leverde, zoals u ziet op de beelden, vooral heel veel blijdschap op bij de kinderen. En behalve zwarte pieten waren er ook gekleurde pieten. Indrukwekkend Light and Love concert, georganiseerd door Aqualectra in samenwerking met de overheid. Zaterdagavond werden de lichtjes getoond, hoe mooi Curaçao er weer uitziet aan het eind van het jaar op heel veel plekken in het centrum van de stad. Daarna een Love and Light concert onder leiding van Axel Piquero, die heel veel bevriende muzikanten had uitgenodigd. En daarmee is Curaçao klaar voor de feestdagen. Tenminste, maak even tijd en ga 's avonds kijken hoe mooi de lichtjes eruit zien in de binnenstad. Você que douche, ora botin e liberdade determina bo futuro. Na momento que você sentir klaar para comprar cas, é profissional na Banco de Caribe te oferece guia sem igual. Sala espacioso, cozinha bom equipa, curac grande turnefloor e piscina para baja calor. Esse é o poder de por escolher consciente e sem limite. Hopi douche. Traga você via WhatsApp na 432-3000. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Com un tremendo super mega campaña 50 años. Regalando más de 50.000 florines na premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigidaire, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra tu día, subir de website www.extra.cw y participar para Bota Den. ¡Suerte! Dan gaan we naar een banenmarkt en informatiebeurs die afgelopen zaterdag werd gehouden. Dat gaat over Care Caribbean. Het is de tweejaarlijks netwerkevent met banenmarkt. En dan speciaal gericht op zorgprofessionals en studenten met interesse in een carrière op Bonaire, Saba Stations, Curaçao, Aruba of Sint Maarten. Het werd afgelopen zaterdag in Amsterdam gehouden en daaruit waren onder meer discussies en ook paneldiscussies waaruit bleek dat studenten en mensen die in de zorg willen werken nog steeds behoefte hebben aan een duidelijk toekomstperspectief als ze naar de eilanden gaan. Dus ze willen wel, maar ze willen meer duidelijkheid over wat ze kunnen verwachten. Betaling, huisvesting en dergelijke is van cruciaal belang, die informatie. Dan is het Curaçao's Museum begonnen met het inzamelen van geld voor de restauratie. En afgelopen zaterdag was daar een grote benefietavond bij elkaar gesproken door cabaretier Jurgen Rijman. Mensen konden een entreekaart kopen, konden een tafel voor meerdere personen kopen. Op die manier kregen ze een mix van kunst, muziek en verbondenheid en leverden ze geld voor de restauratie van dit mooie en belangrijke museum op Curaçao, het Curaçao's Museum. Dan is er voetbal. Dat is natuurlijk hartstikke belangrijk, want Curaçao heeft gewonnen met 7-0 van Bermuda. En dinsdagavond in Jamaica moet het plaatsvinden. Gelijkspel is genoeg, winst is heel mooi en dan gaat Curaçao naar het WK. Nou, de spelers zijn fit, zijn er klaar voor, maar de bondscoach Dick Advocaat moest wegens familieomstandigheden naar huis. Hij is zondag vanuit Jamaica naar huis gegaan. Het heeft niet met hem te maken, wel met zijn familie en hij vond het gewoon passend, nodig om terug te gaan. Hij mist de spelers wel, zo zei hij, maar familie gaat voor voetbal. Dus nu wordt de leiding gegeven door de assistenttrainers Dien Goré en Cor Pot.
En die gaven zondag een persconferentie vanuit Jamaica. En een van de vragen die wij stelden is of ze iets anders gaan doen. Nou, ze gaan helemaal niets anders doen. Ze gaan op dezelfde weg als ingezet is door Dick Advocaat. En ze hebben er veel vertrouwen in. En ik stelde de vraag of de spelersgroep bezorgd had gereageerd. Of hoe ze hadden gereageerd op het vertrek van de coach naar Nederland. Hoe heeft de spelersgroep gereageerd op het feit dat Dick Advocaat er niet bij is? Ja. Nou, toen het medegedeeld was, toen heeft de captain Leandro Bacuna heeft het woord genomen en de spelersgroep toegesproken. En gezegd, we doen het voor Curaçao, maar nu doen we het in speciaal ook nog eens voor advocaat en familie. Dus het is natuurlijk hard ingeslagen bij de groep. Maar in plaats dat we de teneur er van inzien, moet het juist ons kracht geven om extra te geven. En dat is vanuit de groep heel duidelijk naar voren gegaan. Ik vraag het ook omdat u nu net vertelde dat Casper van Eyck mee is. Moeten we ons zorgen maken over Dick Advocaat zelf? Dat de dokter met hem meegevlogen is? Nee, helemaal niet. Nee, dit is niks met Dick zelf te maken. Het is puur een issue in zijn familie. Daarnaast stelde ik de vraag aan Cor Pot en Dien Goeree. Een van de twee had in een interview met het Nederlandse AD gezegd. Nee, ik moet het goed zeggen. Advocaat had tegen het Nederlandse AD gezegd dat er geniepig gespeeld moest worden. En ik vroeg Dien Goeree en Cor Pot wat we daarvan konden verwachten. Verder geen vragen meer? Dan kunnen we... Oscar. Oscar, zie je. Ja. Ja, ik heb nog één vraag, want ik las in het AD dat Dick tegen de journalist zou hebben gezegd dat in zo'n belangrijke wedstrijd misschien best wel goed op een geniepige manier kan winnen. Dus op een iets slimmere, iets geniepige manier dan normaal. Nou ben ik oud genoeg om Dick Advocaat nog zelf te hebben zien voetballen. Dat kon hij er zelf ook wel wat van. Maar kun je dat een selectie nog leren? En ik wil dat graag ook aan meneer Pot vragen, want ja, het moet ook in je zitten om geniepig te kunnen spelen. Ja, we moeten de juiste tactiek gaan bepalen om heel slim deze wedstrijd naar ons toe te trekken en te winnen. En dat gaan we allemaal bespreken morgen met de besprekingen en alles. Dus dat komt wel goed, denk ik. Maar stel dat we voorstaan, gaan we dan extra lang tijdrekken en dergelijke om toch maar die winst te kunnen halen? Dat gaan we wel een beetje proberen, ja. Dat lijkt me wel logisch. Maar we moeten gewoon goed voetballen. En als je goed voetbalt, ben je aan de bal. En als je veel aan de bal bent, dan kan de tegenstander niks doen. Het klinkt heel, het zijn de wijsheden van Johan Cruijff. Ja, dank u. Ja. Succes. Dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws, want de spanningen rond Venezuela lopen op. Maar de Amerikaanse president Donald Trump heeft laten weten dat er ruimte is voor diplomatie. Tijdens een persmoment in Florida liet hij zondag weten dat Washington misschien enkele gesprekken zal voeren met de Venezolaanse president Nicolás Maduro. Trump gaf geen details, maar benadrukte dat Venezuela wil praten. Op de vraag wat Maduro precies zou hebben aangeboden, antwoordde hij ontwijkend. Wat betekent het? Vertel jij mij maar. Ik weet het niet. Even later voegde hij aan toe dat hij wel met iedereen zou willen praten. En inmiddels is het een enorme militaire macht dat nu voor de kust van Venezuela ligt. Een enorme macht die Washington heeft opgericht. Dus misschien is dat wel de reden dat Venezuela wil gaan praten. We weten het niet. Tot nu toe waren het vooral harde en onvriendelijke woorden tussen Amerika en Venezuela. Maar een gesprek zou altijd goed zijn. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden. We zijn er morgen weer met een nieuwe uitzending van Extra Journaal. Ik hoop u ook. Beste, tot ziens.